Mijn moeder zei altijd tegen mij: ach Ergun, wat moet er met jou gebeuren? Je bent zo naïef. Niet iedereen die naar je lacht is je vriend. En niet iedereen die naar chagrijnig naar je kijkt is je vijand. Sukkel. Een levenswijsheid. Ik denk dat ik eigenlijk nog een beetje te jong ben voor een levenswijsheid. Geniet van het leven voordat het te laat is. Toen ik mijn lieve moeder naar dit mooie theater meenam, zei ze: zoon, dan ben je toch nog goed terechtgekomen in deze voormalige kerk waar je vroeger ter kerk ging.